Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, nieuwnieuw.com Herenmode en Vierdag Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. De wedstrijd en NEC zit erop, maar is nog net vergeten. Een paar dagen vrij en dan toch maar weer focussen op dat wat komt. En dat is de competitie. Want Cambuur wil een plaatsje bij de laatste 8, die wil play-offs hebben. Nou ja, dan moet je dus naar jong PSV. Grutter contrast kun je net bedenken. Het kolkende Cambuurstadion van Tizic en oer de betrekkelijke rest van de Hertgang, het trainingscomplex van PSV. En toch zal het gebeuren, Matte. Henk de Jong vertelt even hoe hij waarom zocht op de laatste dagen voorafgaand aan deze wedstrijd. Ja, eerst weer gewoon trots. Jammer dat we eruit gaan. Maar hoe de hele wedstrijd er wel vrede mee. Wat we hier mee maken hadden, dat we ik denk legendarisch hier in het stadion. Dus daar ben ik hartstikke trots op. Op uw ploeg, op uw supporters. Ja, alles wat er mee te maken zien. Hoe je me die alles weer goed, alleen we gaan net won. Nee, maar daar koest uiteindelijk toch, als dat even een beetje naast elkaar zest en achter elkaar zest, wel maar leven? Ja. En ik vind ook, we gaan nou 6 weken dubbel spelen. En grote punten verspillen. We kunnen net trainen op hoeveel voetbal. Dat is heel belangrijk voor die jongens. Omdat ze alleen maar bezig is met herstellen, 2 dagen. En dan moesten we de trainings, de laatste training. Dus weer een stukje tactisch. En dan moesten we spelen. En soms weer 2 dagen, 2 dagen herstellen, speel je. Ja, ik kan helemaal net trainen, dus ik ben blij dat we nou weer trainen. Ik wil liever de finale spelen, maar er hier oorlog maand tussen zitten. Ja. Maar het is nu 6 weken eigenlijk aan de dubbel geweest. En daar ben ik, dus deze week is nog dubbel, meen je vreed. Ja. En daarna wordt het normaal. En ik heb weer normaal trainen en dat heb ik nodig als ploeg. Ja. En dan gaan we even naar de opstelling van Cambuur. Ja, als wij zo naar de training joggen, dan joggen we eenzelfde variant ontstaan als in NEC. Maar horen daar staat Milan Smit achter de spits Uldrikes. Daar is bewust verkeerd, zo zei Henk de Jong. Nou, daar zit ik al een hele tijd, eigenlijk al een paar maanden mee in de holle. En, maar ja, we gaan nu ook een linksboeten erbij, het middenveld kennen ik wat oors. Anello. Ja, die moet even fit worden, want die jongen kan echt goed voetballen. Ja. En ja, die moet even wat fitter worden. En dat is voor die jongens ook lastig. Hè? Dat hier Stoerla, die kan ze makkelijker aanpassen. Anello, maar ik Vito. Die jongens ben ik in die 6 weken komen waarin wij eigenlijk net traind hebben. Ja, we traind hebben, maar net goed trainen kon vanwege die dubbele programma's. Dus die ben wat achterop geworden. Toen kreeg ik wat blessures. Dus Milan kan dat gewoon goed spelen. Die had een loopvermogen dat net normaal is. Ja. Dus ja. En dan gaan we naar de keeper, Jannik van Os. Hij keepte tegen NEC een prima wedstrijd. Ik hem even vragen, hoe had hij de oranje dagen teruggebracht? Ja, we hebben even 2 dagen vrij gehad naar de beker halve finale. Ja, dat was wel een avond om niet te vergeten, denk ik. Ja, weet je, het is balen dat je niet naar de finale gaat, maar als je kijkt, de sfeer in het stadion, we hadden het er net even over. Ja, het was een magische avond om nooit meer te vergeten. Ja, die moet je eigenlijk winnen, hè? Magische avond. Ja, eigenlijk wel. Ja, we waren er dichtbij, maar het was zonde, ja. En dan even naar de prestaties van de keeper Jannik van Os. Die ben wel eens wat minder wedstrijd, wie wel eens wat wisselvallig. Het maakt van alles en nog wat te krijgen, maar zijn NEC wie het prima. Zocht hij die wedstrijd, had je zorgen als je in eigen presteren, echt een beetje als een omslagpunt misschien? Natuurlijk, zo'n wedstrijd kan misschien wel meehelpen. Alleen, iedereen heeft wel eens goede wedstrijden, minder goede wedstrijden. Ik ken ook afhankelijk natuurlijk van wat er voor me gebeurt. En ja, ik moet gewoon naar mezelf kijken. En ja, het vertrouwen vanuit dinsdag gewoon meenemen naar morgen. En dan ben ik ervan overtuigd dat het goed gaat komen. Nou, dan gaan we van de hertgang dus even lekker 3 punten meenemen. En jij weet hoe dat op een hertgang voelt. Ja, zeker. Dus dat gaan we zeker doen. Ja, komt goed. Nou, dit we hopen dat het goed komt. Van Os uiteraard in de goal. De variant is dus Smit achter Uldrikes, Anello op links, Brei op rechts, Gimplak in de basis voor Daniel van Kaam. De onvoerder zit op de bank bij de Ljouters. En die wedstrijd begint met een minuut stilte. Daar nooit eens aan de verstoorde Kees Rijvers. Oud bondscoach, oud international, oud trainer van Twente, onder andere, maar ook van PSV, werd hij de UEFA Cup mee wonen in 1978. Hij verstoor op zo'n 90-jarige leeftijd en daar moest op gepaste wijze bij stilstaan worden. En dat is prima dat het zo gebeurd is. Het publiek op de hertgang sjocht
Een wedstrijd waarin Cambuur beziekert om de grip te krijgen. Maar weet ik dat het in een hele sterke tegenstander speelt. Dit is de linkervleugelverdediger Koen Jansen. Dat is meer een onvaller. Maar wat dacht hij nou? Oh, daar leidt Michael Breij helemaal gestrekt. Ja, dat is net goed. We hebben hem net in beeld, maar we hebben het woord, jongen. Een hamstringblessure zorgt ervoor dat de onvaller van Cambuur net verder kan. En dat betekent dat Cambuur in de komende weekend geen beroep dan kan op Michael Breij. En dan mag hij toch dus, Daniel van Kaam. Hij begon op de bank, maar binnen het kwartier is hij binnen de lijnen als vervanger van Michael Breij. Ja, dat jong PSV is een prachtig elftal voor zelfs, maar een hele grote talent. Tigoland, hij wie hier even onder de bal, komt hier net onder de bal, omdat hij verlengd wordt door Emmanuel van der Blaak. En dan is het Milan Smit die dan toch in kansrijke positie komt, denkt hij zelf. Maar hij hier misschien toch even beter al lezen kunnen op Uldrikes, want die komt er voor de goal. Hier is Smit, heel goed wanden, zet het blok goed, zorgt ervoor dat Van der Blaak die bal kwijt is. En dan zit Uldrikes daar en die wil hem hebben, maar die krijgt hem net. En is dus leuk. Dit wie eigenlijk een grotere kans dan je zo op het eerste moment seizoen. Oh, dit is een aardige schot van Fedde de Jong. Uit die rebound in één keer de pantoffel eronder. Maar de keeper van jong PSV, Nick Schiks, die redt nog. En zo winnen er wel wat mogelijkheden voor Cambuur in de beginfase van die wedstrijd. Dit is ook een mogelijkheid voor PSV. Jonge Jevon Simons kun je toch op een hele makkelijke manier inzetten. Soenje Sezen, maar hij verprutst dat eigenlijk ook. Een grote kans dus van jong PSV. Cambuur weer in balbezit. Onder de linkerkant is dit Van Mullum. Van Mullum kan hem verder transporteren. Milan Smit maar de voorzet. Uldrikes. Ietsje heger komen en dan haast een echte grote kans. Dat witte spits zelfs ook. Het Tomke gaat nou wel omheen naar Milan Smit. En zo is het nou een goed jaloeren speling nog altijd 0-0. In deze wedstrijd op de hertgang is het jong PSV dat de onval verziekert. Is het hier, de spits van Tjens, dat is Jesper Uneken die de bal inzet. En dat is een curieuze redding van de keeper van Cambuur, Jannik van Os. Want zeg maar, hij krijgt hem eerst op het handje en dan gaat hij op de binnenkant van een peel. Daar zwijnt Cambuur echt. Maar ja, het geluk moet je zo nou dan ik mooi hebben. Hier is weer verder de Jong aan de andere kant. Dus de tweede keer dat hij in kansrijke positie komt. Hij zit heel dicht bij de keeper. Rost hem in de kwarte hoeken. Ja, dan kan die keeper niks schiks de hoorn niet stekken en dan had hij hem. En zo is het in de richting van de pauze nog altijd 0-0 op de hertgang. Kan Cambuur nog? Ja, Cambuur zou neer wat kennen als Milan Smit goed kopt hier. Maar die kopt echt net lekker in. En zo is het 0-0 bij de rest. En kan Cambuur nog altijd erop bogen dat er geen efterstaan is tegen PSV. Want dat moet je eigenlijk net houden. Dan heb je een probleempje in zo'n goed voetbal in de ploeg. Balbezit is wel voor de Eindhovenaren. Hier is het Koen Jansen. Ik zei het al, dat is die linker verdediger die nogal aan het onvallen is. En dit is de grote man. Het is de Frenkie de Jong van jong PSV. Tigoland. Hij komt uit Pijzen. Leidt de bal naar de rechterkant. Daar zit hij. In de eerste helft miste hij nog. Maar nu knalt hij er wel in. Jevon Simons. Hij zet jong PSV in de 54e minuut op een 1-0 vastsprong. Zit ik Peter Bos, zit Rob Maas. Want dat binnen de trainers van het eerste. En die binnen Verzels aanwezig op zo'n wedstrijd op de hertgang. En die sjuggen een Tigo-lang die als een soort slangenmees trok de defensie van Cambuur krult. En straks staan de auto's op een 1-0 af te staan. En dan heb je toch een probleem. Dit paasje is mooi van Simons. Komt voor via Conrad Jaden Egan Riley. En dan is hij der wol, die spits. Jesper Uneken. Zijn huid, Peter Uneken, wie ook een prof. Maar Jesper, die maakt dit goed aan. Dit voorzetje van links. Inglietje komt net de meest bij. Van Mullum is ik wel heel fier aan wat ik zei. Dit paasje is prima. Hè? En daar komt hij weer. Die onvallende verdediger, Koen Jansen. Die leidt hem voor. En daar is Uneken 2-0. En dan denk je over en uit. Sluiten maar weg in Weensje een jong ploeg. Maar dan ben we nog amper een minuut verder. En dan komt deze vrije trap van Anello. Die komt de 16 meter in. Daar is het Marco Tol die springt. Boven alles uit. Achter de koppen. En binnen een minuut zit Cambuur toch weer in de wedstrijd. Want het wordt 2-1. En dan is er misschien toch weer wat mogelijk. In alle gevallen gloort er weer wat hoop in de herten van de Cambuurspelers. En de supporters die er toch echt wel weer in vrij grote getallen winnen. Maar ja, het is PSV. Ik zei het al, een hele makkelijk voetbal in de ploeg. Dit hier de onval weer ziekert. Kan die jong worden op Jiménez. Ja, ik zei hebben Jiménez en ach. Daar is het Paul die hem in eigen doel deponeert. Hele ongelukkige situatie daar. Bal van de linkerkant van Jiménez. Dit is de man
Ja, die balt als een stekker, want die beziekert die bal vanzelfs voor te werken. Het handje van Os zit er echt naar wat aan. Dan komt er een vreemd klutske en dan hangt die bal erin. En dan is het 3-1, is het verschil wetwa. En dan weet je, dit zal hem niet meer worden. Dit is Wiebe Kooistra. Hij is in het veld komen, zet nog een keer voor. Sekou Silla die het nog koppen kan op de latten. Ek die gaat er net in. Het weer de laatste mogelijkheid voor Cambuur om nog wat te doen. Voorzet is net onaardig van Wiebe Kooistra. Het kopbaltje is curieus. Cambuur verliest met 3-1 van Jong PSV. Verliest in de Jong ploeg. Maar Henk de Jong ziet nog positieve dingen uit de eerste helft. We in de eerste helft moest eigenlijk met 1-2, 1-3 voorstellen, goed voorkomen. Ja, dan komt het achter en dat wij die gooien moeten. Ja, dan we hadden heel minder veel dik. De tweede helft zoals dik werden, dan we kunnen het een man horen. Ja, dan wist eigenlijk Kesting het volledig in op inspelen, maar dan wordt het 6 in. Dus ja, dat is echt jammer. Op het moment dat het 2-1 komt, had je even een hoop. En dan kerst die gooien, maar daarna moest ik dichtzetten. Ja, dan weer een beetje de clue. Je komt er 2-0 achter en denk nou ja, nou is het weg, denk ik dan. Binnen een minuut is het 2-1 en dan denk ik, verdomme, het kind dus toch nog. Ja, nee, maar wij in de eerste helft voorstellen hadden. Daar krijg je de dikste kansen. Ik moet wel zeggen, PSV op alle posities beter dan us. Die zulke acties maakt, ja, dat kennen wij niet. Maar dat hindert ik niks, dat weten we wel. En de jongens neem ik nog veel niks kwalijk. Dit PSV is op zijn wedstrijd, en zeker het zien we voorkomen, veel te goed voor us. Hij kwam een voorzet en ik kwam voor de goal. Dus ik dacht, ik ga voor die 9 langs. En de keeper van ons, die wil nog tikken. Dus hij komt voor langs. En meestal, ja, als hij niet wordt aangeraakt, dan raak ik aan. Maar hij tikt hem net, zeg maar, verandering van richting mijn been. Dus ja, dat is ook gewoon ongelukkig in die zin. Heel ongelukkig. Ja, hij wil hem wegtikken. Hij verandert van baan. Want ik had verwacht dat hij nog voor me langs kwam. En toen kwam hij tegen me aan. Ja, het is gewoon ongelukkig. Meer kan ik er niet van zeggen. Ongelukkig, zal mij het zeggen. Willem II is nog altijd de kopper in de Rode JC, ADO Den Haag op het Vinkentouw. Cambuur komt op 29 punten uit 28 wedstrijden. En in die hele grote groep die het nog maar wel onder de competitie. Het wordt spannend. Den Bosch is de nummerlijst 20 uit 28. En ons hier dit Cambuursjournaal. Nog één keer een dubbele wedstrijd in deze week. Komende vreed zit de volgende op het programma. Dan is de Graafschap in het Cambuurstadion de zinstander. En dan ben wij de verzeld sneunek weer bij een nieuw Cambuursjournaal. Graag dan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, nieuwnieuw.com Herenmode en 4 Vermogensbeheer.